Gespannen gezichten van de morgen in Jestermar. Het spant erom. Kan het dit hier teruggaan of wordt het voor het treden hier op Riegen een teleurstelling? Om Jelven komt dan het verlossende wut. Eén keer is het wel lukt, prachtig mooi waar. Twee keer is het net lukt, hebben we voortijdig uitblaast. En de weersomstandigheden die weer nou ik weer zag van, nou ja, moet het teruggaan of moet het net teruggaan. Toen hebben wij gezegd van, nou ja, er zit een hoge druk een beetje. Als wij geluk hebben, kunnen we varen. En als we net geluk hebben, ja, dan gaat het over. Dus wij proberen om te varen vanmiddag. Voor de organisatie een opluchting, want toch de oudsissings van 2010 en 2011 winnen er benammen financiële zorgen. Op het laatst hebben wij gelukkig nog een paar sponsors vinden kennen en we hebben wat stippen gekregen uit verschillende hoeken. Dus we kunnen het correct rondbreiden. Maar als we nou deze keer weer oorzissen moeten hier, dan hebben we een hele zware zielenloeken op de toekomst. De wedstrijd bij Jestermar is in 2009 opzet om de Burgermar meer bekend te maken als watersportgebied. We duurt in 2 klassen vat, de Grutte en de Lietse klasse. De Sielers binnen in elk geval blij dat er zielt voor de kin. Wij hele soort een Bentley-westen en een e-mail-westen en alles. En, ik hier verwacht dat het net ook is hoor. Maar gelukkig gaat het wat terug. Hoe liep het Joet? Nou, een soort wind. Hè? En weinig water. Nou, weinig diepwater zeg maar. We hebben een vrij groot schuitje, dus het wordt dreigfrust denk ik. Wat is er zo mooi aan hier? Nou ja, je vast je nooit. Hè? Dus het is ondiep water. Ja, vind ik wel, daar is meestal een hekel aan, maar ik vind het wel prima. En ja, nee, het is gewoon thuiswater, mooi water. Het is een hele mooi maar. Is het misschien net te ondiep als je zegt nou alle keer dat het alles is? Nee, toen waren het gewoon net winkel size aan. Dan weet ik op een lemmer weet ik alles. Dus dat hier er niks met de meid zien. De Huddewiens zorgen er goed voor dat de taskogers in elk geval een mooi spektakel te zien krijgen. De 3 gebroeders van Grauw is de wienlikwols krekt even de hut. De wedstrijd wordt uiteindelijk gewonnen door Klaas Cuperus op de 6 gebroeders in de Grutte klasse en door Reense Herma op de Engelina Smeltekop in de Lietse klasse.